Een hele goede middag en welkom bij een nieuwe aflevering van Vastelovend-programma Door Gonverweer. We brengen je ook deze week weer op de hoogte over alles omtrent de vastelovens in het Wierterland. Wat kun je vandaag allemaal verwachten in het programma? We hebben vandaag prinses Jenny van Vastelovendvereniging Vreugde hier in de studio die zich aardig voor kan stellen. We gaan het hebben over de vastelovendliedjes en het gaan we doen met Mark van Tijn. We besteden aandacht aan het herfstbal van de komende week. En we kallen natuurlijk ook met de Schuipjes over hun jubileum 4x11. Dan komt Franske Adriaans natuurlijk weer hier in de studio. Hij is al binnen voor zijn knipijsje. En Saskia Meulen die neemt vandaag uiteraard weer de agenda met zich door. En natuurlijk is er vandaag ook weer muziek in het programma. En ja, die is twee mensen, daar kun je gerust van zeggen dat muziek een belangrijk onderdeel is van het leven. Want daar zijn ze echt altijd mee bezig. Gewoon we het ook uitgerekend even over hebben straks. En iedere keer zien ze ook weer heel graag in het programma Door Gonverweer. En ja, ik zal even een klein beetje nog kijken. Ik ben ook heel blij dat je weer ziet. Mark en Willemien. Ja, la, la, ja, la, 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 la. De kindjok altijd blij. En als we repeteren met de zaten hermen neem. En gaat hij niet te hooien, en sinds zijn element. Want weet je op zijn trom, dan is de gooie kloot content. Kukers joeks, dan wel op eens weer gaas. En op de dikke trom, en Sjaak de baas. We knatsen met de knoepen, hard met veel geweld en gooien naar fijn. Is er niet omhoog besloten, dan komt je als je het café en maakt je week maar even vrij. Dan kunt je joes, kapel van ons voorbij. Vetnatse knetten, knoepen, hard met veel geweld en gooien uit een eindje stel. Als joes kapel. En met de vastelovens, dan giet de kliek op paas. Dan vindt hij niet te hooien en de Sjaak die op paraat. Wil haast het ver opblozen, de gast raakt niet van slaan. De kletster zit tot boven, nu is op de laatste dag. Die zich laat, neemt Sjaak de laatste lel. En houd je trommel, stek ze door het vel. Zeg dat ze met de knoepen haak en volgeweld en gooien naar fijn in de mot. Is je niet omhoog besloten, dan komt je rusje het café en maakt je week maar even vrij. Dan kunt je joes, kapel van ons voorbij. Zeg dat ze met de knoepen haak en volgeweld en gooien naar een eindje stel. Was joes kapel. Weer wie het werkt en dooit voor het publiek. En werden niet beperkt door kennis van muziek. Zeg dat ze knettert, roepen hard met veel geweld en gooien haar fijn in de mot. Is je niet omhoog besloten, dan komt je rusje dit café en maakt je week maar even vrij. Dan kunt je joes, kapel van ons voorbij. Zeg dat ze knettert, roepen hard met veel geweld en gooien uit een eindje stel. Als je het kapel. Zeg dat ze knettert, roepen hard met veel geweld en gooien uit fijn in de mot. Is je niet omhoog besloten, dan komt je rusje dit café en maakt je week maar even vrij. Dan kunt je joes, kapel van ons voorbij. Zeg dat ze knettert, roepen hard met veel geweld en gooien uit een eindje stel. Als je het kapel. Zo, dan komen we er weer af voor deze uitzending. Ja, het les van nou eens even doornemen. Jij hebt het misschien vrijdag allemaal gezien op de televisie. Het LVK. Nou, Wiert was natuurlijk ook in de finale van het LVK. En Ronald en Karin die zijn uiteindelijk als 10e geëindigd. Ze woeien ook in het linker reken eindigen. En ja, dat is in ieder geval gelukt.
Dan gaan we door naar het volgende. Want ja, iedere week hebben we in het programma natuurlijk een prins of een jeugdprins, jeugdprinses. Maar deze week is het gelukt om een prinses naar de studio te halen die zich heel graag aan u wil komen voorstellen. Als hij is natuurlijk Nederlands kind. Dit jaar dus geen prins, maar de eerste prinses ook geen wierd. Jenny, dat moet toch heel goed voelen? Ja, het vindt ons inderdaad heel goed, joh. Laten we even teruggaan naar, ja, hoe lang geleden? Want wanneer ben je precies gevraagd om de prinses te worden van de vereniging? Ik ben begin oktober gevraagd en het kwam goed uit, want we waren papa en mama op vakantie, dus dan is het eindje gaan. Ja, dus dat hoeft je helemaal niet verder in een overleg te gaan door. Nee, die wisten niks. Dus gewoon direct yoga zagen aan hem. Ja, dus we hebben ik in oktober gevraagd. Maar dan ben ik wel heel erg benieuwd, wie gaat dat bij als vereniging? Nou ja, ik ken Patrick natuurlijk al jaren. Ik zit er zelf ook al jaren bij. Sinds 2012 in de vereniging dan. Gewoon als grootslid. En ja, ik was zo zorgig weer op stap geweest, weer gebundelijk. En ja, zondag vroeg hij mij dat gewoon van... hij zei eerst van, Jenny? Ik zei, ja. Ja, zullen we dit zo gek doen? Toen had ik al een vermoeden. Dus ik zei, ja, wat bedoelt ze met gek doen? En toen vroeg hij dus of ik prinses wil worden. En toen heb ik natuurlijk ja gezegd. Ja. Ja, dat is natuurlijk heel ziek. Dan kun je op het moment al, hè, dan ga je naar de uitroepingen, het touwwerken. Dan je dat bij elke vereniging toch wel anders. Dan vind je het burg natuurlijk altijd op plaats, ook in een café. Ja, dat klopt. En ik moet altijd ook op vrijdag trainen. Want ik doe handballen bij de dames zijn van Rapiditas. Dus ik ben ook gewoon eerst gaan trainen. En ja, natuurlijk niet verwacht dat ze nooit in de gaten hadden. Want neem eens wist het. En de trainer wist dat ik hier weg moest. Dat wist ook waarom. Dat ik hem die avond pas gezegd. En om 8 uur ging ik, want ja, 11 over 10 werd ik goed geholpen. Dus ja, moet je toch een beetje fatsoenlijk voor de dag komen. Moet je klaarmaken ervoor. En toen ging ik en toen zag een teamgenoot van mij, ja, wat je stik doen? Ik zei, ja, ik moet weg, ik heb een vissen. Ja, zit ze. Nee, dit was dit jouw prinses. Dus ik steek nou met mijn moeder van tang voor het eerst. Toen dacht ik van, ja, is dit nou? Dat had ik echt niet verwacht dat ze dit toch had je verwacht. Maar toch was je. Maar dat is dan toch lastiger met dingen beetje stil te houden, ook op dat moment nog. Nee, ik vond het helemaal niet lastig. Niet? Ik wist als je het tegen als man zou zeggen dat hij een wereld wist. Dus ik denk van, dat zeg ik sowieso niet. Dan lopen er een paar van rond in wier en sta je er wat zegt, zo een beetje eerder heen. Dat is nee, ja, het stem mooi ben ik niet erg. Nee. Ja, nou, nu bent je natuurlijk al een tijdje een prinses. Best wel een aantal schoolactiviteiten geweest. En nu eens iets op hoe dat ze van zegt met haar. Dat vond ik echt ziek, daar heb ik me goed gemaakt. Nou, sowieso een eigen receptie. Want dat is iets, ja... Ik kom natuurlijk al heel op recepties en ik vind het echt wel leuk om er naartoe te gaan. Maar gewoon als je dan zelf bovenaan stoot, dat is eigenlijk een heel andere beleving. Dat is echt super sick en het titel vliegt echt voorbij. En gewoon net zo van verenigingen en dan toch de meute doen om met z'n allen naar die touw te komen. Ja, dat vind ik gewoon echt super sick. Maar dat is stiekem ook gewoon een hele lange dag. Ja, maar dat vliegt voorbij. Want ik ging ook allemaal vies nog in bed. Ik dacht, joh, is het nu al voorbij? Ja, dat kan niet, maar... Maar heb ik wat foto's gezien? Want natuurlijk, als je prinses ziet of ergens prins, dan krijg je natuurlijk altijd wat op de recepties. Dat stond bij dicht ook heel erg vol. Zult er iets tussen hoeven van dacht van, wat moet ik heen mee? Nou ja, sowieso echt heel veel drank. Dat kan niet komen horen, nog wel mijn vriend, denk ik. Maar prins Ron van de Pinmaker staat een heel schoon pop gemaakt. Eigenlijk een kop met blonde horen, een steek op, veren erop. Dat vond ik wel echt heel chic. En natuurlijk ook zo, ja, Pauwman die een schilderij voor mij wilde maken. Dus dat hangt ook in de moortoes. Dus ja, echt heel schoon dingen. Er was niks bijboef vandaag van. Was echt allemaal leuk over nagedacht. Nee, ja, het kost hè. Het kost dat is zoiets uit, maar ja, wat moet ik heen doen godsnaam met. Maar goed. Heel veel paracetamols, maar ja, die hoef ik niet. Als ik een keer echt ziek ben, dan pak ik ze dan wel. Ja, en Dobby heeft ze genoeg drank in hoe staan. Dat kunnen ze ook weer door een beetje bij. Ja, dus ja, dan nou kunt je vasteloventje natuurlijk aan. Gooi je daar nog iets speciaals om? Dat jij zegt met van nou, ik ga nog en doe ik het meeste uit. Ja, we hebben nog zat te doen. En we gaan ook met een aantal verenigingen uit Wiert dan gewoon dinsdag voor carnaval gewoon nog een munch. Dat internationaal prinsen treffen. Dus dat wordt ook super chic. Ja, dat is ook wel echt iets om uit te kijken dan. Zeker. Ja. Nou ja, iets wat natuurlijk ook belangrijk is bij, ja, in dit geval dan ook voor de prinses. Dat is ja, een onderscheiding onderhangen. Ik heb ze net voor de uitzending van dit gekregen. Ja, want ik vond dat die weer op moest hangen. Dus ja, dat is gelukt. Maar ja, vertel ons even wat over. Ik woon in de hei. En als hij dan iedere keer naar de stad moet fietsen, ja, dat duurt zo lang. Het is allemaal, ja, heb ik nooit zin in. Dus gewoon altijd met de auto, want ja, ik ben eigenlijk te ruim te fietsen. En er zit natuurlijk ook een handbanger op de auto, omdat ik al een jaar of 12 doen handbangen. Nou, achterop zit je fles Bacardi, want ik drink heel keer Bacardi gas. Nou, er zit nog een 40 bij, want ik gewoon nog heel keer weer op vakantie.
En natuurlijk, een prinses met een steek erop. En mijn orde staat erop, de Limburgse vlag. En eigenlijk staat alles erop, ook het logo van de vereniging. Dus, Alles erom en eraan, overal is aan gedacht. Ja, zeker, je moet niks vergeten. Nou, ik ben in ieder geval gerust dat ik ze gekregen heb en ik ga ze ook zeker met die dag ermee hebben, dus dat kunt je helemaal goed. Ja, dit is natuurlijk heel belangrijk, die deelt ze natuurlijk ook heel erg veel uit. Maar ja, er is natuurlijk ook altijd gevraagd bij de verenigingen, maar ook ik ben toch heel erg benieuwd onder welk devies de Stichte Vasteloven nog is. Daar heb ik wel echt heel lang over nagedacht. Want ik ben natuurlijk de eerste wierte prinses. Dus ik moet er sowieso iets van in dat ze dit jaar geen prins hebben. Dus ik loog gewoon toe in bad en nadenken van wat gaat het worden. En uiteindelijk heb ik dan gekozen voor het devies. En dat is dit jaar stond een keer ons boetespel. Vastelovend veren doe je met thee Zaniknel. En Zaniknel is natuurlijk ook mijn orde. Ja, dat Zaneke, dat lukt te gaan, dat gaat er gewoon af. Ja, dat gaat er gewoon af. Geen probleem. Ja, nou, ik vond het in ieder geval heel erg ziek dat ze in de studio moest zijn. En wij gaan ons misschien vanmiddag nog wel treffen bij de Werkscup. Dus zoals en we gaan ook nog naar de Zweedloer oplukken. Dus. Nou, kijk, een druk programma weer vandaag. En is het vandaag niet, dan zien we ons met die dag. Dat kun je zeker goed. Dankjewel. Dank voor die komst. Geen gedaan. Ja, dat is toch altijd chic als je voor de eerste keer ook een prinses in de studio kunt hebben. Maar nu over naar het volgende. Franske, ik moet het heel even eerst met je over hebben. Want ik heb een aantal mensen gesproken die zeggen, de Vastelovend, daar geef ik eigenlijk helemaal niks om. Ik ben met die dagen eigenlijk gewoon veel liever op vakantie. Nu zie jij een grote Vastelovend verder. Ik ben een hele grote Vastelovend verder. Ook echt fanatiek, zien we dat. Hè? Dat zit dus in het bloed. Kun je dat voorstellen op vakantie gewoon met de Vastelovend? Ja, ik kan me dat toch wel voorstellen bij sommigen. En ik kan ook zeggen, van mijn wederhelft, dus Anje het jet, daar heb ik een contract mee. En dat geeft niks om Vastelovend. En ik heb 40 jaar met die bonte oven gedaan, bij grote en bij de kleine DB wordt. En ik zie ook groter geworden, zeg ik. En met de optocht overal in Biert, in Berls, in Frankrijk 13 keer opgetroeid met de wagen. Dus ik ben wel een echte Vastelovendganger. Maar de kooie kant bij ons, daar geeft er niks om. En die gaan meestal met Vastelovend mondje, gewoon die winkelen in Amsterdam. En ik kan me nog herinneren dat hij bij de poort waren. En dan een uur of 2. En ik schoor in bed om dan een uur of 2:30. En smijs 8 uur liep de wekker af. En doe je zo tegen mij. Ja, ga naar Amsterdam. Jo, ga je mee? Nee. Hoef ik gewoon niet mee. Ik kan niet tegen de drugje. Ik kan me toch herinneren. Dus ik kan me dat wel voorstellen, ja. Dat er sommigen er niks om geven. Ja, laat je lekker op vakantie gaan, dan lopen ze gewoon niet voor de vuurte. Dat scheelt weer, ja. Dan kun je mensen nog eens persoonlijk in de Polonaise doen. Wat dat je. Daarom. Maar goed, Frans, je ziet zo weer natuurlijk wekelijks een kniphuisje te brengen. En ik ben heel erg benieuwd wat je mij hebt gebracht. Ja, het komt goed uit dat je dat vroeg over die geen Vastelovendje met willen maken. En daar heb ik ook toevallig een kniphuisje over gemaakt. Dat is toch sterker? Dat is heel sterk, ja. Dat is heel sterk. En dat is de vakantieganger. En een vakantieganger die op vakantie gaat, die wil altijd lekker wie de weg, heel gezellig en alles, maar wel goedkoop. En daar heb ik wat op gemaakt. Dat heet de vakantieganger. Hij woei op vakantie, maar vond het wel duur. En toch woei je wieter als boksem of heur. Hij wordt zuinig, maar verlang je naar de zee. En speurde zich naar een reisbureau, heel drieën. Daar vroeg hij wat een hotelkostje aan het strand. En de verkoper antwoordde hem toen heel kwant: een hotelkamer kost minder zonder zicht op zee. Maar wil je dat wel? Ja, dan betaal je dus meer. Hij dacht even na. En wat zag toen de chique? En als ik beloof dat ik niet de boete zal kikken. En dan heb ik nog een gemaakt, maar dat is treuriger. Die geen Vastelovend mee kunnen maken. En dat gaat erover, ik heb dus met gemaakt dat ik ziek word voor de Vastelovend. Goed ziek. Kost niet meer doen. Vastelovend, dinsdagavond bij de tram, wordt er altijd een mevrouw, zolang als ik weet, zijn al tientallen jaren. En dan maak ik dan altijd een gedichtje met, half aangeschoten, een gedichtje voor wat ik met heb gemaakt, de Vastelovend. Maar toen word ik ziek.
En op afschoonzig heb ik hem het volgende gedichtje gestuurd. Een zeeke met een vasteloventje. Fantasieën zitten in een kleurig blunkje. Hoe met me parkeert in het vastelovensjuntje. Me lacht, me dans, me hos, me drinkt. Me kust, me sjoenkelt, me knuffelt, me zingt. Me ontspant en wat woor is, dat is woor. Me vergeet even de zorg van het lopend jaar. Mers leven hier stuurt zich dek op ondergrondelijke wegen. Zo ook met mij, want de vastelovend viel mij tegen. Want wat is het lot, mich nou toch een lappen? Het liet mij blunken, vlak vuur het feest te knappen. Ik wens zich allemaal een hele fijne vastelovend. En niet ziek weren. En dat is heel belangrijk om het niet te weren. Ja, Anders dan missen we het schoonste feest van het jaar. Ja, zo is dat. Goed, Franske, bedankt. Volgende week, ja, ik wil er eigenlijk nog niet over nadenken, maar dan is de laatste uitzending. Hebben we dan weer een afspraak? Ja, dan treden we weer op. Maar ik moet nu gauw weg, want ik moet die prins installeren op Moezel. Ja, dus daar zin ik vanmiddag. Ik maak me ook wel een klein beetje zorgen net dat gezag tot drinken voor de ene. Dus ja, dat waren denk ik wel meer als ene. Maar, ja, laten we beginnen met 2 dan. Laten we beginnen met 2. Blijf in ieder geval nog een beetje stabiel stond. Zeker dat. Goed. Oké, Zin ik vanmiddag. tot ziens, hè. Dag. Ja, we gaan gelijk door naar het volgende item. Ja, het hele jaar door, om er maar misschien even dan over te beginnen, kan ik met gemaakt nog vastelovend muziek luisteren. En maakt me eigenlijk niet zo uit welke tijd van het jaar het nu is, winter, zomer. Ik draai dat gewoon toe, steed ook verder helemaal niemand last van. Maar vastelovend muziek met zingen, ja, dat doen we ook. Niet alleen als hij dat toedraait, maar ook gewoon met die dagen. Maar ik vroeg me toch altijd af, hoe halen die artiesten nou die inspiratie vanaf? En wie gaat er dan in zijn werk om zo'n liedje te schrijven? Ik denk, Mark, jij zit toch in de studio. Ja, precies. En jij doet je Dekker. Laten we het er eens over hebben. Ja, zeker. Want wie begint het? Gewoon even een beetje de stappen doorlopen. Heel simpel, Rob. Er moet een liedje komen. En dan loop ik 's avonds laat zo met mijn hond. Loop ik door Altweerthei. Ver weg van alles en iedereen. Dat is donker. Dan heb je een beetje bosheim, een beetje wei. Dan is het laat. Kun je geen auto meer voorbij. En het bereik van de telefoon valt weg. Het bereik van de telefoon is helemaal weg. En dan denk ik van, er moet een liedje komen. En dan gewoon eens een beetje fantasieren. En op een of andere manier heb ik altijd een goed boeteplein dan in beeld. Dan zie ik daar een berg mensen staan. En dan denk ik van, wat zou ik die mensen nou, wie zou ik die kunnen kietelen? Nou, dat verzin ik. Ik kom terug met de hond toes. Dan is er niks meer aan de hand. Daar doe ik verder niks mee. Als ik de avondje daarna weer ga wandelen met de hond. En dat liedje, dat komt weer in me op. Zonder dat ik over na hoef te denken. Dan weet ik volgens mij, heb ik qua melodie wel iets te pakken. Nou, en dan moet ik zeggen dat we Willemien en ik er samen wel eens overleggen van wat gaan we voor een thema bedenken. Zo wie dit jaar wordt het thema al redelijk snel bekend. Dat we iets over het theater willen zingen. In het theater van de Vastelovend kun je heel veel in kwijt. Er gebeurt veel in dat theater. Nou, en dan melodietje. Dan ga ik dat toes eens een keer inspelen op mijn piano. En als ik denk van, hé, dat hier wat leuke akkoordjes eronder. Dan gaan we dan de tekst opschrijven. Ja, maar je nu nooit metgemaakt dus dat er iemand zit met van, goh Mark, ik heb misschien een leuk idee met dit zinnetje, ken je er wat met? Dat, jawel, Mark Bouwmans heeft dat in het verleden heel vaak gedaan. En je weet dat we met Mark samen heel veel muziek hebben geschreven. Maar wat toch, Mark is vreselijk druk, ik ben vreselijk druk. Het is niet altijd gemakkelijk om elkaar erin te vingen. En daarbij heb ik door in Willemien wel een maatje gevonden die ook best in staat is om wat leuke thema's neer te zetten. En hoe we dan samen ook over de tekst nog gaan denken. Ja, want je zegt dat je gaat dan toestuk even op de piano een beetje dat melodietje spelen, ook om te kijken wie dat klinkt. Maar wie gooi je dan verder? Want je hebt natuurlijk al een refreintje en dan eigenlijk dan naar moet je wel verder. Dat refreintje en het coupleitje zit bij mij alleen maar als la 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 in de kop. Daar zit er nog geen woord bij, ik huur alleen maar la la la. Okay. Dat neem ik helemaal op. Ik heb dan het geluk toe dat ik dat allemaal ken en dat ik alle instrumenten op kan nemen. En als ik dan denk van dit is de orkestband zoiets ongeveer moet gaan werken, dan komt voor mij pas het moment van nu ga ik dan de tekst bij verzinnen. Hoewel ik wel al weet dat het thema iets met het theater ging weer of wie vurig jaren bij de Vastelovend in de Polonaise. Wij woeien echt af van die mobiele telefoons en al die mensen die langs de kant stonden te appen, daar woeien we iets over zingen. Nou, dat komt je dan redelijk. Ja, dus ook, door mij zie je ook weer een klein beetje actueel gebleven. Als ik op dat nummer terugkijk. Willemien weet me heel erg helpen om altijd me weer te zeggen, hey, we moeten iets van no schrijven. Dus het zit echt niet allemaal aan mijn kant. Willemien doet er ook wel heel veel in met denken. Ja, nee, okay, goed, maar je doet je in ieder geval
intensief ook samen. Dus jij loopt eerst met een hond rond, Juist. dan is er een idee, dat overleg je even en dan... Nou, nee, ik overleg niks. Oh, Nee. Willemien. Ja, Willemien, ik moet wel zeggen, ja. Ik overleg niks. Wanneer ik het overleg, is het meestal al bijna klaar. ja. Dan Dus is het- eigenlijk gewoon door in het kort samengevat, je hebt Willem helemaal geen knoet over te zeggen. Nou, jawel, want als het dan niet goed is, dan huur ik het ook wel. Ja. Dus dan moet je weer met een hond naar boeten, dan moet je weer over wat anders gaan doen. Ja, denk ik. precies. Maar dat is het gemaakt dat we dat toes kunnen doen. Nemen ze het last van mij. Ik hoef geen deur een studio te reserveren of wat dan ook. We kunnen toes wat pongelen, wat eruit halen, wat erbij zetten en iets maken. Hoe ik van denk van, dat vind ik schoon. Ja, maar wie lang zie je er nou mee bezig? Want als je wil kijken naar Bont en Oven, artiesten die kunnen een heel jaar bezig zijn met door te gaan bedenken van ja, wat gaan we voor sketches doen? Heb je dat dan ook met een nummer geschreven? Nou, ik kijk weer naar Willemien heel stiekem. Dat kan soms heel snel gaan. Als de druk maar heel hoog is, dan kan het echt binnen een week geregeld zijn. Dit jaar hebben we wat meer tijd genomen. Het theater van de Vastelovens is een nummer wat instrumentaal heel breed is. Het is schoon uitgearrangeerd. Dat doe ik niet op een week tijd. Daar ben ik echt wel heel lang mee bezig. Maar een nummer wie bij de Vastelovens in de Polonaise, dat kan zomaar een week, 2 weken duren en dan klaar. Ja, maar dan heb je zo'n nummer kaaf. Hoor je het dan voor jezelf? Gooi je dan aan bepaalde mensen laten luisteren met van nou, dit gaan we dit jaar brengen? Nee. Helemaal niet. Dus dat blijft echt ook intern bij je. Wij met z'n tweetjes en als wij denken van dit is hem en zo gaan we het doen, dan gaat het ook zo gebeuren. Ja. En dan, als hij dan daarna, als het klaar is, wel goed laten huren, is het natuurlijk wel heel spannend van wat zijn de reacties, wat vingen ze ervan. En dan heb ik wel zo mijn bronnen, zal ik maar zeggen, hoe ik het als eerste uitzet. En daar kreeg ik dan mijn feedback op. Ja. Dus het la, dat zit in een kop, dat gooi je spelers en hij je eigenlijk als het ware de muziek schreef je dan eigenlijk eerder dan de tekst. Ja, er zijn heel veel schrijvers hoe het andersom werkt. Hoe eerst een hele tekst klaar is en dan de muziek eronder gaat. Wij schrijven onze muziek en onze teksten allemaal zelf. Voor mij werkt dat op die manier het fijnste. Ja goed, ik zeg we kennen heel veel mensen uit het Limburgse land die ook schrijver zijn op muziekgebied, op tekstengebied. En dat werkt voor iedereen anders. Voor mij werkt het op deze manier. En wat doe je nou, want je noemt je Mark Bammers net al als voorbeeldje, hè, die ben ik samengewerkt, maar als er nou iemand nog ook in zit van goh Mark, ik heb een nummer geschreven, dat zie ik fijn vingers zei dat gewoon John, maar je gaat aan de andere kant ook een idee van hoe hij zegt maar van, gaat ik eigenlijk ook wel Geert dit willen doen dit jaar? Is het dan een dilemma, zei van nou, we doen ze alle twee maken of... Nou, we kunnen ze ook alle twee maken. We hebben er nog een klaar voor dit jaar. Maar die ga ik nog niet laten huren, want die is nu bijna klaar. Dan gaan we, voor de week hebben we een paar schoenfiches. Dan gaan we door de boel ook mee op de kop zetten. Nee, het is niet beperkt tot 1 nummer. Het mogen er best meer zijn. Maar we hebben de tijd is wel beperkt. En daardoor heb je niet altijd de gelegenheid om zomaar oneindig veel nummers te schrijven. Ja, nou gelukkig ga je mijn mailadres, dus ik zie dat nummerke, dat zie ik wel tegemoet komen. Ik heb het stiekem al bij me vorig. Dus Oké, dan regelen we het dadelijk even snel uit. Dat is helemaal goed. Nou ja, dus we hadden in ieder geval schoenen een klein beetje een beeldje krijgen. Ja, wie jij dat doet. Kijk, voor elke artiest is het natuurlijk anders. Wie in zijn werk heeft om een nummer te schrijven. Of misschien wordt het wel geschreven voor hen. Dat kan natuurlijk ook. Maar jij doet heel veel zelf. En het was... Alles, ja. Ja, maar het was gewoon wel ook een beetje chic om nou toch een klein beetje te weten te komen. Wie gooi je als duo door te werk? Dat vond ik wel even Dat is goed. We een hebben beetje samen veel plezier aan. Maar we hebben er samen ook soms wel eens een treunkum. Want ik bedoel, dat is ook eens dat je man en vrouw zit. Dan zie je heel erg eigen op alles. En de ene keer is het heel chic. En de andere keer dan moet je toch even een beetje beesleutelen. Maar in de mix, zullen we zeggen, komen we er samen super goed aan uit. En hebben we als dankjewel van iedereen uit Weert altijd schoon optredens. En ook natuurlijk ver buiten Weert. En dat doe je toch allemaal een beetje. Ja, dat doe je het voor, ja, tuurlijk. Mensen vermaken. Dat is het schoonste wat er is. Absoluut. Ja, en je ziet je nu toch, alleen de mooie van die plaats, mooie nu naar die plaats. Want ja, ik stel voor je dat je wel weer even een nummer kan doen natuurlijk. Je ziet ze, Mark en Willemien. Als we kijken naar de tijd hoe wij leven, dan jagen we van links naar rechts. We schieten altijd in de stress. Even tweeten, foto's posten, wat zal het geven? Meer geneen, dan ken ik niet. Vandaag is veel te druk. Maar wij vragen ons nu af, hoe moet het her, hoe giet het zo? We virtueel en cyberspace, mijn god, wie moet het nou? En straks met vaste loving, schiet er alleen nog digitaal. Dat kind toch niet, een Polonaise loopt je massaal. Want bij de vaste loving, de Polonaise, je loopt je achtereen en dat kun je niet alleen. Leg door de smaak voor aan de kant en stop met lezen. Lekker bossen, zongers,
Een simpel protocol waarin speelt jij uw eigen rol. Dus loop met mij en uw stress is al genezen. Het maakt je lekker mee, dat samen hossen in een ring. Wat hier het snel, het moest eens even dat gebeurt, ja. En altijd meer nog vrienden op zoek. Klik door, ontdek op vind ik leuk. Een app getypt, snap de bloggen nog snel een SMS. Ik weet niet wat iemand anders ziet, tot het getwitterd hier. Maar mijn vragen ons nu af, hoe moet het her, hoe giet het om? Virtueel en cyberspace, mijn god, wie moet het nou? En straks met vaste loving, schiet het alleen nog digitaal. Dat kind toch niet, een polonaise laat je massaal. Want bij de vaste loving, jullie een polonaise. Je loopt je achterheen en dat doe je niet alleen. Leg door je smartphone aan de kant en stop met lezen. Lekker hossen zonder spier, mij genomen in de fiets. Want bij de vaste loving, jullie een polonaise. Een simpel protocol, waarin speelt jij uw eigen rol. Dus loop met mij en uw rest is al genezen. Het maakt je lekker mee, dat samen hossen in een ring. Maar misschien Wim zal het zeggen, over een aantal jaar. Je hebt een tijd zich goed ontwikkeld, je vaste lovingje verkloot. Lopen over heel de wereld met zijn duizendje geliefd. Mensen samen, virtueel de Polonaise. Waar is dat chic? Want bij de vaste lovingje de Polonaise. Je loopt je achterheen en dat kun je niet alleen. Leg door je smartphone aan de kant en stop met lezen. Lekker hossen zonder spier, mij genomen in de tijd. Want binnen vaste lovingje de Polonaise. Een simpel protocol, doorin speelt jij je eigen rol. Dus loop met mij en uw rest is al genezen. Het maakt je lekker mee, dat samen hossen in een ring. Ja, ik moet heel graag net lopen, maar ik zo goed dat je dit deed, maar ja, Hij zit een beetje ik vast. zit vast. Ik zit vast, ze vertrouwen het volgens mij niet. Die denken dat ik wegloop tijdens de uitzending. Oké, ja. Dat denk ik. Hey, ja goed, we hebben juist al een beetje gekuit over de liedjes schrijven natuurlijk. Voor een pleitje op. Schoenen voor een pleetje, ja, ook voor die taai je toch ook, hè? Dat is ongelooflijk. Hey, goed, we hadden het er juist even over. Nu zie je natuurlijk ook al heel erg lang bezig. Wie hoor je het toch in godsnaam vol? Soms zijn we wel een beetje moe gaan, maar eigenlijk als dat we dan die publiek zien en die krijg je energie terug, vol adrenaline en dan hoor je dat zeker weer Maar allemaal wat is van. dan tegen Mark, wat weer lopen met een hond? Nee, dat toch niet. Neemt je Joeko met een le? Ja, soms gewoon nog dan ook voor mij. Ja, met Soms de nog wel, hond. Ja, ja. oké. Dus dat betekent het toch niet altijd alleen wie dat het wel zit. De muziek wel, De muziek maar wel. de tekst niet. Nee, Ja. nee. Kijk, en de aanvulling is ook een beetje als ze straks zei er al van, nu doen we dat heel veel samen. En dan is het eerst de muziek en dan de tekst. En dan is het met Mark Boumans, kun je vaak eerst met de tekst en dan het muziekje. Dus dat is dan inderdaad anders. Hè? Dus, Ja. maar nu het thema kwam een beetje van mijn kant. Hij begint met de muziek en dan vervolgens helemaal van sleutelen met de teksten, zeg maar. Dus, Ja. En het heeft soms wat tijd nodig. Ja, goed. Maar dat is meestal wel de moeite weg dan. Ja, wij zijn heel groot op dit nummer in Ja, elk maar dat geval. mogen ook. hè. Dat mogen ook, absoluut. Dus- Ja goed, we hebben het er al over. Gedood zit heel erg lang. Ja, je hebt drukke dag. Maar dan moet je toch volgens mij ook echt in de knop omzetten, of niet? Dan zei je dan van het een naar het ander moet gewoon. Dat is toch jagen? Dat valt wel mee. En dat is ook heel erg leuk en gezellig. Maar alleen de thuissituatie. Ja, nog 2 kinderen die moeten ook nog. De wichter moet ook nog van alles. En werken. We moeten zelf ook nog werken. En dan nu, Mark is een beetje grieperig. Dat is eigenlijk het ergste. Dat hij Ah, dat nog niet fit goed, doet, ja. ja. Nee, dat valt me nu pas op, joh. Oké, alsjeblieft. Ja, Maar meestal komen we er wel weer snel doorheen. En dan gaat het wel weer. Ja. Dus, Maar goed, Mark, we hadden het er even over. Echt artiesten die mogen dat af en toe een beetje. Hè? Beetje Joe Cocker. Ja, ja, precies. Ja, dat is helemaal niks Beetje mis met. whisky dadelijk dan. Ja, vanzelf daarom. weer goed. Helemaal niks mis met. Even over het nummer het Theater van de Vastelovens. Want dat is natuurlijk ook de slager van dit jaar. Het is een schoon nummerke. Zit je ja, ook een bepaalde tijd natuurlijk even mee bezig geweest om met te maken. Maar dat moet je met die dagen heel veel zingen. Niet alleen bij die Bonten maar dit moet je ook. Gooi je echt ergens alleen hier puur voor de slager? Johan, voor de rockstekers uiteraard. Maar we plekken er altijd een paar nummertjes aan vast. Zo zijn we dan ook In het alweer. kader van Nou zijn we er toch. Heel Ja, zijn we precies, er toch? Is En gezellig. heel toch zijn. Ja. Hè? Ja. Ja, goed, ga je bij de Montenhoven jij hem al een paar keer gedaan. En ja, nu dat je toch geen ziet, Ja.
is het misschien nog wel leuk dat je hem dan nog heen doet. Jazeker. Precies wat we zeggen, we zijn er toch. Ja, daarom, je zit er toch. Nou ja, lood gewoon. Dan gewoon ik hier weer de plaats weggeven. En je laatst ook een keer gedaan. Ja, dat is mooi, Daar ja. heb ik foto's van. Ja, maar dat was playback. Weet je dit nog? Angst van vallen ga ik nog wel even een keer binnen. Oké, wij nemen nog met. Het kumpje. De schieven synchroon en ook de wagens in aan. Trommels en trutten zien dispunt op aan. Het podium loopt, de stroken dinsdagsdeco. Geliefde stemje mensen, geen droom maar echt hoor. Weg op te wachten, ongedurig zonder spiet. We mogen gewoon genieten van de vasteloving. Een speel van vasteloving, eerder iets in rol. Een spektakel van beginnen, ons het dat ze de rol. Artiest en publiek, pure spel en muziek. Niet gewoon maar uniek, dit maakt Limburg uniek. In ons theater van de vasteloving, er stond de eerste rang, plaats voor iedereen. Wobberiekes dansen, weer met de prinsen geen chance. Geef je een nachtegaal de kleur aan ieder Limburgs refrein. In ons theater van de vasteloving, bedankt ons leven niet, een rol voor goed en klein. We vliegen de mergen op en Sjaak er zo op. Tafeljob zien gemaakt door het geheim in zijn school. Nog ene ballon en zijn creatie is cool. Terug mij met de optocht voor het 50ste jaar. Speciaal in het theaterstuk. Zoveel schoens brengt dit klein geluk. In ons theater van de vasteloving, er stond de eerste rang, plaats voor iedereen. Wobberiekes dansen, geen met de prinsen geen chance. Geef je een nachtegaal de kleur aan ieder Limburgs refrein. In ons theater van de vasteloving, bedankt ons leven niet, een rol voor goed en klein. De optocht getrekt en het publiek weer vermaakt. De stralende zon die met die dag niet verzaait. Het is nuchter bekeken, buurt van simpel geluk. Een prachtig moment, het brengt ons even van stuk. Dit vastelovingsspul brengt mensen bijeen. In Limburg zit nemers alleen. Ja, la, ja, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Wobberiekes dan.
De Vastelovenslager 2017 van Mark en Willemien. Je gaat ze uiteraard daar nog een keer zin in de show. Maar we gaan nu eerst naar het herfstbal, want dat wordt dit jaar voor de 7e keer op Boshoven georganiseerd. En ja, deze avond wordt er bekendgemaakt Wim eigenlijk van Boshoven een beetje de lomste, stomste streek uithaalt. Dat zegt toch echt wel goed, of niet Jasper? Goedemiddag, Rob. Ja, fijn dat we nog gezien hebben. Dat is zo gezellig, hè? Ja. Maar microfoon niet, microfoon, nee. Dat klopt. Wij doen een beetje lopen streek uithalen. Eigenlijk na zoveel, we doen een beetje viers maken en even het vuil over de oren trekken. Of niet? Maar het laatste jaar gewoon niet, joh. Dat is gewoon met door, ja. Ja. Voor de 7e keer gewoon het nou hooien. Wie bereidt zich op vuur? Niet. Gewoon echt niet. Helemaal niet. Nee. Ik het zei als het doelbieterstoernooi. Ook geen vuurbereiding. Ja, dat werkt dus eigenlijk het beste bij je dan. Dat werkt zeker het beste. We hebben dit jaar, heb je gevraagd van, moeten we niet met vuur bereiden? Ja, dat klopt. Maar hij was een beetje zo van zo, eens een keer wat vuur bereiden. Dus we een paar keer vergaderd en dan wat bier gedronken, dat gaan we dan doen. Maar ik denk met name het laatste, of niet? Ja, bier. Ja, bier drinken. Dat is de voornaamste zaak. Dus vuur bereiden hoor ik dan niet op. Ja, een goede boom leggen. Ja. Even een hersketen en dan lekker schil zeven verkopen, een 20 minuten. En dan komt je prins van Bos, we komen even naar boven, deze stijlt zich even vuur en dan Jerry, en geweldig, en dan viers maken en dan Uitroping. En dan gooi je een hoes. En dan dan gewoon een half weer giet de kroeg dan weer toe. En dan lopen we weer een half 6 naar boet. En dan kan de als ik zo zin is dat niet echt lopen, denk ik. Staat meer rollen. Kijk eens toch. Dan rol je samen naar boete. We rollen naar boete. Dan rol je samen naar boete. Ja. Heb je de stomstreek van dit jaar allemaal al binnen? Heb je al een keuze erin kunnen maken ook? We hebben er 13 binnen. En dat moeten we nog reduceren naar 10. Maar we moeten eerst die mensen nog allemaal bellen. Want er zijn er ook bij die willen niet meedoen. Dus we gaan ze eerst bellen. Dit weekend. Niet meer. Nog dit weekend. En dan die er overblijven, die laten we allemaal meedoen. En dan wordt ze volgende week gejureerd door een onafhankelijke jury, want dat hoeven ze zelf niet. Nee, en dan kun je zo naar winnaar uit. Ja. Nou, daar hebben we ook een keer deel uit van gemaakt van die jury. Ja, en ze ook een keer bij geweest op. Ja, dat was oké. Dat was leuk om te lopen. Je mag het altijd nog een keer vragen, dus geen enkel probleem. Ja, die oven die ken ik, ja. Goed, je gaat het nu voor de 7e keer organiseren. Heb je in al die jaren nou echt zo'n bepaalde streek met gemaakt waarvan je denkt van, dat blijft me bijhangen, dat vind ik het ziekste. Ja, dat zijn er eigenlijk meerdere. Ik stond er eerder jaar verstijfd van wat er altijd gebeurt bij iedereen. Wie lont dat mensen zin uit. We zijn zelf ook gelopen, maar we kunnen zelf gelukkig niet genomineerd worden. Dat scheelt al, als hij wel 30 nominaties gaat, denk ik. Maar ik weet echt niet, wie kan het eigenlijk, dat we altijd zoveel nominaties hebben. Ik weet jou niet, maar die komen wel altijd pas op het laatste moment binnen. Ja. Want daar zitten ze altijd een beetje met de stress in. Ja, kregen we er nog genoeg, kregen we er niet genoeg. Maar... Vooral die anger van de commissie. Dat zien die mannen die vandaag zo reden, die nu op de bank liggen, die gisteren een beetje feest hebben stond te maken. En kruisje, je ziet nog weer toe op de bank. En de bak bier, die er ook bij je achter in de bank van de uit toe. Nou, daar hebben we dan. Ja, maar dan kon je gewoon een keer voor terug. Ja, dat kunnen we wel doen. Ja, maar volgende week, dan kon je gewoon de bak bier brengen. Oké, blijf goed op de bank liggen. Ja, wat je wilt. Dan regelen we rug in de sloopzak en dan komt het goed. Even over de oven zelf. Wat zit er de ovens allemaal te gebeuren? Boete het feit dat je natuurlijk ook goed vertellen wat allemaal de stomstreek zijn. Ja. Nou, wij gewoon beginnen om 11 bacht. Dan hebben we vast nog een getallen, 11 bacht. Dan gaan we lekker wat muziek draaien. En dan gaan we wat stomstreek. Dus gewoon een beetje vertellen wie het is. En dan komt je weer muziek. En dan, wat hebben we als artiesten stonden dit jaar eigenlijk? We hebben dit jaar een DJ DNL. DNL, joh. Daniel Verdovic. Die giet dat een vastelovend beat. Door heel Oud-Boswe weer doen. En Oud-Boswe, door gewoon een beat erin door. Voor de jeugdige kandidaten, voor de jeugdige vastelovendvierders. En dan hebben we, wat hebben we dan nog meer? We hebben Big Benny, kunt je ook Big Benny dit jaar kunt even zingen. En dan doen we wat eten tussendoor. Maar vooral bier drinken. Vooral kloeken, ja. Inderdaad. Hersteten en bier drinken. En bier drinken. Ja, en dan, wie laat maakt je ongeveer bekend minder dan de stomste streken dit huis? Dat zal rond 11:15 zijn. Nou, we doen 11 op 11. 11 op 11. Nou, je een beetje een traditie, ik wil zeggen. Het giet sowieso wel fout bij ons altijd. Dus we hebben zo 11 op 11 schrijven uit. En dan begint het viers voor onszelf ook. En dan vierste. Maar ga je er zin in?
Heel zeker hebben we er zin Ja, in. je kon het liefst 0 al beginnen. Eigenlijk wel. Ja, Maar dat- voor ons is dat- dat echt de aftrap van de vastelovend vrijdag. Dat is gewoon geweldig. Dan goed in de gang en een stuk in de kraag. En goed in de gang smash wakker weer. Denk, waar ben ik toch mee bezig? Hè? Dat hier iedereen wel eens. Je moet je voorstellen als je van haar werk vrijdagsmiddags op huis aanriet. En dan dat je dan... Dit is begin met een bellen van de commissie. Dat je dan in de wagen zit en dan precies op alleen hebt staan en dan dat gevoel, hè, wel, dat je dan zin hebt om de hoes te rijden en dat je dan de kriebels krijgt en dan begin je het hersenbal. Dat is dat vastelovend gevoel wat wij eigenlijk allemaal hebben en dat vind ik schoon. Vind ik schoon. Ja, ga je er zin in? Dat is in ieder geval duidelijk. Het vindt plaats de vrijdag voor de vastelovend. Ja. Iedereen kan er gratis binnen? Gratis Yes. entry, dat is het voornaamste. Iedereen moet binnen en goed viert van maken. Nou, dat gaat zeker lukken. Ik dank je voor de komst naar de studio, Jasper en William. Rob, dankjewel. Ja, dankjewel. Tot En, nu ja, weer. We zien ons weer. Heel gauw, Heel zeker. heel gauw. Ja, komt goed. Dankjewel. Dankjewel, hè. Hoi. Dank je. Robbie. Ja, de komende week is er natuurlijk weer van alles te doen op het vastelovensgebied. En B, daar gaan we weer besteden er heel erg aandacht aan. Wat kun je vandaag allemaal gaan doen, maar natuurlijk ook de komende week. Daar gaat Saskia Meulen echt van alles over vertellen. Goedemiddag. Op maandag 13 februari is weer het boerenbal van de Hoogstekers in de stad. Sinds vorig jaar druk op de straat. Om 8 uur werd je verwacht bij het Oudstadhuis hoe het boerenbroedspaar bekendgemaakt zal worden. En op het bordes ook in de onecht zal worden verbonden. Op donderdag 16 februari organiseren de Verkenscup weer een seniorenmiddag. Dat is van 1:30 tot 6 uur in buurthuis Moezel. Keertjes kosten €5 en zijn te koop bij de bekende verkooppunten. Je kunt ook even op de site van de Verkenscup kijken. Er zijn optredens van onder andere Altje Hendricks, Beer Donkers en Frans Adriaans. Vrijdag 17 februari organiseren de Beesterbollen het jeugdboerenbal in cafézaal De Hoek. Het broedspaar is afkomstig van OBS Molenakker en de Montessori School. Om 11:07 wordt het paar bekendgemaakt en in de onecht verbonden. Er is muziek van DJ Rob Prinsen en de entree is gratis. Zaterdag 18 februari is in Nieuwiert voor de 39ste keer een boerenbroeloft. Er wordt je hele dag gefeest. Om 11:06 werd het paar in de onecht verbonden in de zaal Pinhof. En vanaf 3:30 kan je het broedspaar feliciteren in zaal Centraal. Op zondag 19 februari zie je van harte welkom op de prinsreceptie van prins Erik I en prinses Ingrid van de Spookjegers op Zwerbroek. Het is in zaal MFA Corneel en je kunt je feliciteren vanaf 1 uur. En dat was het weer. Wil je al die informatie nog even teruglezen? Kijk dan even op de Facebookpagina van de Gonverweer. Heb je nog informatie voor in onze agenda? Dan kun je dat altijd mailen naar dgvw@weertfm.nl. Dank Saskia voor de update van de vastelovensactiviteiten in en rondom het Wierteland. Ja, dit jaar hebben we niet alleen bij de Gonven weer een feestje te vieren, want ja, het programma bestaat dit jaar 5 jaar. Maar ja, Hinevenmix hier een vereniging, die hebben helemaal een feestje te vieren. Dat gaan ze doen op vrijdag 17 februari, want vastelovensvereniging de Schupkes, ja, je bestaat 5 keer 11 jaar. Ik heb hier voorstaan in de studio en de secretaris natuurlijk. Ja. Ik was even aan het nadenken. Ja, oké. Maar goed, je ziet er in ieder geval, ik ben heel erg blij met je ook dat je hier in de studio zit. Lotte, we heel even, misschien kun je het best even zo uitleggen, een beetje terug naar het begin van de Schupkes. Wie is dat allemaal begonnen bij de vereniging? Jij moet dat weten. Ik moet dat weten, ja. En vermerken nog op de website. Dus mensen die het rustig willen nalezen, die kunnen dat nog eens op de website doen. Daar staat hier historie op. En die historie die is in 62 begonnen. 62, het Groenewoud was een jong week. En ja, ze wilden gewoon iets voor die week doen, dat er binging kwam op die week. En daar is met de kerk toen verzonnen, door een vastelovensvereniging. Eigenlijk begonnen met van moeten ieder jaar een activiteit doen. Later besloten dat door met de vastelovens. En zo is de vastelovensvereniging ontstaan. Ja, en wie is uiteindelijk de naam van de Schupkes dan een beetje in beeld gekomen? Nou, zoals je weet, de kerk was de kerk van de Goede Herder.
En een herder heeft schuipjes. En zo is eigenlijk eerst de rinkentjeschuipjes ontstaan. Dat heeft maar 1 jaar is dat geweest. En toen zijn we de vastelovensvereniging de schuipjes geworden. Ja. Zoals ze daar ontstaan. Ja, dus gewoon even in het kort inderdaad wie dat een beetje ontstaan is. Maar inderdaad wil je teruglezen. Ja, Dan kun je best even op de site kijken. Ja, 4x11. Wie hoort je dat eigenlijk vol? Wie hoort je dat vol? Ja, wie hoort je dat vol? Ik bedoel, dat is toch even weer een nieuwe prestatie. Ja, dat is, wie oud is 4x11? Ja. Ik ben 4x11. Ik ben ook van 62, dus hij zei een mens met wat Gries horende baard. Dat is 55 jaar. En dat is, wie hoort je dat vol? Het is leuk, er komen nou mensen bij, het verjongt, dus het gaat eigenlijk vanzelf. Ja. Er zijn nog moeilijke tijden geweest, maar we zitten gewoon weer in een goed vaarwater. En op naar de volgende 11 jaar zou ik zeggen. Ja, nou ja, nu wij natuurlijk dit jaar een schoon jaar, want het gaat gewoon lekker ook een feestje te veren. Ja. Hij dat stiekem al een beetje onder elkaar ook gedaan? Onder Nog elkaar? niet, hè? Nee. Nee, we gaan Noordseizoen gaan we nog met z'n allen iets doen. Ja, dus eigenlijk gooi je dus nu wel een feestje organiseren hoe dat in principe ook eeuwen eerder en her kan komen om je toch veel feliciteren. Maar daarna gooi je wel nog even samen ook dat een klein beetje veren. Ja, we gaan het met z'n allen ook nog vieren. En heb je er al een beeld van wat je wilt gaan doen of moet er nog echt compleet over nagedacht worden? Nee, we hebben er wel al een beeld van, maar dat geven we nog niet prijs. Nee. Oké. Nee. Nou ja, goed. Dat valt altijd te proberen natuurlijk, Ja, toch? Ja, dan wil ik toch wel even zo gaan naar de 17e februari, hè? Want dan gooi je dus inderdaad een feestje. Gooi je dat ook bij je op Groenewoud doen? Nee, dat hebben we begonnen dat bij Dennenoord doen. En dat doen we door omdat we gewoon helemaal ontzorgd willen worden. Het is een feestje voor de leden. En zoals je het zal eerder vereniging beamen, als hij iets organiseert, zijn de leden die het moeten organiseren. Als we het op Groenewoud organiseren, doen we onze eigen bar dat draaien. Dus gaat de leden die aan de bar staan. We hebben ook een hele grote groep vrijwilligers, hoe we enorm groot op zijn. En wij willen gewoon een feestje organiseren voor iedereen. Voor ieder lid, voor ieder vrijwilliger en voor iedereen uit Wierd en iedere vereniging. En daarom zijn we naar Dennenoord gegaan. En dan laten we eens in de watten leggen. We hoeven er niks te organiseren. Hun organiseren de bar, hun organiseren de hapjes. En wij gaan een leuk feest voor Wierd en omstreken maken. Ja, dus deze zorg is er eigenlijk weggenomen. Ja. Maar wat er op de oven zelf gebeurt, dat heb je wel een eigen gang. Ja, we hebben een aantal optredens staan, de ovens. Men en Pek die komen, Mark en Willemien. Moere Petasi, Fred en... nee. Ja, dat is Frans. Ja, ik snap de verwarring. Ja, dat liep die letters. Fred en Ed. En de ene zit de dikke en de lange. En dat zei je van alles. Dus, ja. Erg goed vind ik ook niet. Nee, oké, maar dat wordt gezegd. Oké, maar die komen dus. Komt er nog meer? Boeten die artiesten? Tom Bolter. En we hebben dus eigenlijk echt voor de opzet gekozen. We gaan geen strakke receptie gooien. We gaan dan niet een rieken maken hoe dat ze ons kunnen feliciteren. We lopen gewoon met de hele leden en het bestuur lopen we door de zaal. We gaan er gewoon een knallende vierzolving van maken. En mensen die ons van mij willen feliciteren, die komen weer tegen. We geven elkaar een eindje, we drinken een glas bier en we gaan naar de muziek luisteren. Zo willen we het feestje organiseren. Ja, kijk, nou, maar je gaat dus niet echt speciaal dan een woordje richten met van nou... Welkom hier op ons vier. Dat laat je gewoon helemaal achterwege. Ja. Dus je komt eigenlijk gewoon binnen dan en er is gewoon met aan de gang muziek. Muziek, gewoon een feestavond. Oké. En vanaf wie laat begint het? Zoals het net ook was, 11 uur. 11 uur, ja. Nee, maar ja, luister, dus, ik kan het al weten, maar de mensen thuis willen geen weten wie laat dat zo helemaal. Want ik neem aan dat iedereen gewoon moet komen. Ja. Iedereen mag komen. Ja. Iedereen is welkom. Ja. Dus iedereen die iets met de vastelovens, als je niet verbonden bij een vereniging en gaat je iets van nou, ik wil die toch heel graag gewoon feliciteren, dan zijn ze van harte welkom. Ja. De mensen die op vakantie gaan, zoals we net huurden, die kunnen niet komen, die zijn op vakantie. Ja. Maar de rest is iedereen van harte welkom. Laten we gewoon een leuk feest van maken. Voor heel Wierd en omstreken. En ik zin ze allemaal geer. Schudden me een handje en we drinken er samen heen. Ja, nou ja, het gaat al jaren hartstikke goed bij zien. Ik bedoel, we treffen elkaar al vaker op bepaalde activiteiten. En dan zie je gewoon nog dat er... Ja, maar dat zie je bij heel veel verenigingen. De bleu zit er goed in. Het gaat met alle verenigingen ook goed. Ja. Dat moet ook een goed gevoel geven als hij dan zo'n jubileum met Joren gaat. Absoluut. Tuurlijk. Ja. Nou, het gaat dus een schoon feestje weer op 17 februari. 11 op 8 hier te beginnen. Ik heb in mijn agenda gezet. Alleen heb ik het probleem dat ik ergens anders moet zien. Dus... wellicht dat ik dan niet kan komen, maar ik feliciteer ik bij deze alvast met het 4x11 bestaan. Dat er nog heel veel schoon jaren bij mogen komen. Ze zeggen op naar de 6x11. Zeker. Dat gaat helemaal goed komen. Dat was best voor ja, en volgende week heb ik op een of andere manier ook weer hier in de studio. Dat klopt. Ja. Nou, dat vind ik ziek. Ik vind ziek dat je er in ieder geval heel goed in. En ik ben nog heel blij dat ik de aandacht heb kunnen geven dat het 4 is op 17 februari. 11 op 8 bij de Dennenoord. Juist.
Goed er een fiets van maken. Zorg dat ze nou weer alles opnieuw moeten schilderen en zo. Het dak moet eraf. Het dak moet eraf. Ja, we hebben er een binnen, die kan dat eventueel weer maken als het dat moet. Dus kunnen ze allemaal goed. Oh, weet je al gelijk? Ja. Och, je helpt me wel een beetje. Nee, laat je dus goed fietsje weer de 17 februari. Goed, dank voor uw komst. Dankjewel. Ja, tot zover deze aflevering weer van De Gonverweer. Volgende week, ja, dan is alweer de laatste aflevering voor dit seizoen. Dan heb ik de prins en de jeugdprins van De Schurpjes. Zoals gezegd, ja, we hebben weer een linkje volgende week met De Schurpjes. We gaan het hebben over het 6x11 jubileum van de Zootmalen. Wie ziet de vastelovens eigenlijk uit bij een frietent? Ook natuurlijk niet onbelangrijk, want je wilt met die dag goed eten. En we gaan kallen over het Vierscafé in Nijweert. Fransje Adriaans kunt je uiteraard ook volgende week weer om nog een aantal knipijsjes vuur te dragen. En we hebben volgende week ook muziek. En ja, daar ben ik wel gerust op. 2 jaar geleden had je toen nog niet de LVK-winnaar stond, maar uiteindelijk een week later wel. En volgende week heb ik ze wederom mee. Een LVK-winnaar. Volgende week de Gelien J in de studio. Mocht je tussentijds nog nieuws of activiteiten hebben die je Geert ter aandacht wil brengen, dan laat je het even weten via dgvw@weerdefm.nl. Je kunt dus ook volgen op Facebook, facebook.com/doorgonverweer. Wil je het programma nog eens terugkijken? Nou ja, dat kan natuurlijk. We herhalen deze uitzending op zondagavond om 8 uur en ook op maandagavond om 8 uur kun je het programma nog eens rustig terugkijken. Ik bedank je deze week voor het kijken en heel graag tot volgende week. En we gaan er uiteraard muzikaal uit met Mark en Willemien. Vastelovens